Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De directie van het CEOS zal binnenkort met minister van Gezondheid Susika Medias-Reumer spreken over de verhoging van de tarieven. Volgens het CEOS hebben ze jarenlang de tarieven niet kunnen verhogen. Nu dat is gebeurd, leidt dat tot discussie in de samenleving. De verhoging van de tarieven begint bij 25% en is in sommige gevallen tot 85%. Het CEOS heeft begrip voor de commotie in de samenleving, maar zegt dat de verhoging noodzakelijk is voor het ziekenhuis. 3 medewerkers van bureau Rijbewijzen zijn gisteren veroordeeld tot werkstraffen wegens fraude. De verdachten worden van beschuldigd dat zij tegen betaling rijbewijzen hebben laten afgeven aan personen die geen rijexamen hadden afgelegd. Ook werden rijbewijzen afgegeven aan personen die geen recht hadden op een rijbewijs op Curaçao. De medewerkers van het bureau Rijbewijzen hebben elk een werkstraf gekregen van 140 uur, een voorwaardelijke boete van 2500 gulden en een ontzegging om gedurende 3 jaar enig ambt bij de overheid te bekleden. 2 andere betrokkenen, zogenaamde bemiddelaars, kregen een werkstraf van 100 uur plus een voorwaardelijke boete van 2500 gulden. De andere bemiddelaar die een slechte gezondheid heeft, kreeg een voorwaardelijke taakstraf plus een onvoorwaardelijke boete van 2500 gulden. Nederland moet in Curaçao aan zijn zorgplicht richting Venezolaanse vluchtelingen voldoen. Dat hebben 3 wetenschappers in de Volkskrant verklaard. Volgens de 3 moet minister Kasia Ollongren van Binnenlandse Zaken en staatssecretaris Remo Knops het probleem van de Venezolaanse vluchtelingen daadwerkelijk oplossen. Tot nu toe zegt Nederland steeds dat het de plicht is voor Curaçao om het op te lossen. Maar, zo zeggen de 3 wetenschappers, Nederland heeft altijd een mond vol van mensenrechten en opvang in de regio en moet daarom actiever worden. Refinerie Isla is gisteren begonnen met het opstarten van de Thermocracker 1. Volgens woordvoerder Ulba Borda is het de bedoeling dat de cracker op korte termijn 400.000 vaten olie gaat raffineren. Deze olie is de resterende voorraad die opgeslagen ligt bij de terminal te Bunnenbaai. Moederbedrijf PDVSA van de Refinerie Isla heeft hiervoor toestemming gegeven. De Arubaanse minister van Financiën, Xiomara Ruiz Maduro, heeft gezegd dat de Arubaanse regering de prijs van benzine heeft bevroren. Ze willen een nieuwe manier gaan introduceren om de prijs voor benzine te berekenen. Net als op Curaçao wordt om de zoveel tijd een nieuwe benzineprijs aangekondigd, maar volgens Ruiz Maduro is het op dit moment niet verstandig om het op deze manier door te voeren. Tot die tijd blijft de benzine op dezelfde prijs in Aruba. De Premio Cola de Brot 2019 gaat dit jaar naar de danser en choreograaf Adriano Cesaro Jean-Louis. De prestigieuze cultuurprijs wordt sinds 1968 elk jaar uitgereikt aan een specifieke categorie. En dit jaar is dat de dans. De voordracht is gedaan door de Cultuurraad. De uitreiking van de prijs is op de geboortedag van Cola de Brot, namelijk 4 mei. Jean-Louis werd geboren op Curaçao als zoon van een Haitiaanse vader en een Curaçaose moeder. Zijn hele leven heeft in het teken gestaan van de danskunst. Het was een zwaar bevochten overwinning, maar gisteren heeft Jong Holland met 1-0 gewonnen tegen de Scholars International Spot Club van de Cayman Islands. Daarmee zijn ze in de kwartfinale gekomen van de CONCACAF Caribbean Clubs Shield 2019. In de kwartfinale moeten ze aantreden tegen het team van Guadeloupe. De wedstrijd wordt morgen gespeeld, naar alle waarschijnlijkheid om 8 uur 's avonds. Dit was het Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.